Hey vriend, ik wil die wat vandaan zijn. Door deze video was die zich in dein leven. Wings ik heb het persoonlijk in mijn leven ervaren. En niet bes wegen ik dat zei, maar ook wegen de Bibel dat zegt. Wanneer ik red van zich er van Frie worden, dan red ik niet bes van dingen op hier met je wilt. Ik wil hier ook maar erklären, wat is een vriend te mij zei. Die zei, hij nog helemaal geschmeekt in zijn leven en am had het nog helemaal gefeiert. En die zei, die wat in last dat je gehad hadden met ons, wat hij gelooft, die kunnen krachtse vrij worden, zoals wanneer dat nog helemaal niet moet geproefd worden. Dat is wat de Bibel werkelijk doet met meint, wanneer het zegt, werkelijk vrij. En ik wil je mal een denk vertellen van mijn leven. Als ik ganz naad weer, dan wil ik mal op een stad worden wat mensen weer in de kijken door movies van horror. Van ja, grijzelijke dingen, du wird Quälerie, du wird bloed en alles wat weer. En als ik opwassen daar, ik hoor dat in mijn kop ben en denk je halen, als ik eerst einmal selbst wist, wat dat meint, wat ik dat kan abzeigen, ik zag mir dat ab en ik vang aan gräsliche dingen te kijken. Mijn vader en mij interesseert het. Dat die een beetje is, ik voor me met dat, ik leg dat te kijken, ik kijk immer gräslicher. Immer meer dingen wat du kan zum Schuden doen in mijn leven. Immer meer me abspeken wat du gräslich wird. Een dag wil ik los van dat en dan word ik aan, ik ben je bang aan dat. Du was vielleicht te denken, nou, wil je dat? Waar bist du je bang aan dat je was? Maar waar hast du in dein leven met wat du je bang bist? En ik kan er niet los van. Ik kan met je woord in de werk, er twee werk, du van weg blijven, maar ik ben niet werkelijk vrij van dat. Bad den dag worden een paar vrienden die een heen blijven en ik word vrij van dat verwijderen. Niet plus dat ik dat niet meer wil, maar sogar mij ekel dat. Dat je krijgt dat geen deel in mijn leven geworden. En ik wil die van der moeten spreken, waar immer du van denk in die leven hast, en wo du was van vrij worden, en met waar immer du best gebogen gewas, waar immer du gebogen bist, wil ik zeggen, krijg niet rood. Ik wil hier een paar vers verlezen van Johannes 8, vers, oké, ik wil het hier goed zien. Johannes 8, vers 36. Du weet, wanneer de zin je vrij merkt, zijn je werkelijk vrij. Bist du werkelijk vrij in dein leven? Waar immer du in dein leven doet, du kost het met je wilt doen, wegens du meinst dat zo. Aber je hebt ook mal vrijheid in dein leven. Je hebt ook mal zo dat du niet immer brauchst gehen dat kämpfen. Heeft Jezus die mal vrij merkt dat du van dat vergeten kost, oder dat du dat denk mal erklären dat dat zo te zeggen niet meer die onhing dat, onbakeren dat. Ik wil een klein wieder terug, Johannes 8, vers 31 wieder mal lesen. Jezus zei te de Juden, die aan hem geloofden, wanneer je bij de weer blijven, wat ik jullie geleerd heb, zij je waarhaftig mijn jünger. Waarom werden de weet wat Jezus zijn jünger geleerd heeft? Vielleicht sollst du mal in die Welt kijken en zelfs in de Bibel kijken en dat du dadurch kan waarhaftig Jezus zijn jünger worden. En wanneer du Jezus zijn jünger bist, wat denkst du dan? Dan denkst du dat wat Jezus doet. En geloof je niet dat Jezus zijn jünger zich had, wegen je met Jezus helpt werden? En ze dan best dat wat Jezus doet, ze dan dat nu open, zoals we nog mal sagen. Ik wil die best moeten spreken, dat du dat was nu open, dat wat Jezus doet en wat zich geven in dein leven. En du was kan waarhaftig vrij worden in dein leven. Gottes Segen.